Wij komen onderweg allerlei dingen tegen. Daarover vertel ik. En nou ja, u ziet het wel. We blijven hier en daar staan. En als we staan blijven, dan kunnen we dingen bezichtigen. En dat vertel ik dan ook onderweg. Ik zou zeggen, we hopen op behouden vaart. Tot straks. Ook deze polder die is ontstaan in 1726. Dat is ook alweer jaren geleden. Maar deze polder was de laatste polder van de vroegere Middelzee die dus is dichtgemaakt. Meneer, is alles wat jou zegt, is dat nou weer? Ja. Ja, jou betekent er niks bij? Nou, nee, nou, misschien wordt het een beetje een anekdote, maar verder, nee, het meeste dat is, dat komt er nog wat door wat misschien wel net helemaal 100% is. Ja, je moet eigenlijk wel wat bedenken. Toch wel? Ja, nou ja, maar het meeste is wel 100% weer, ja. Dat mag ik wel mijn hand van het vuur steken. Maar het beste plakje, dat is denk ik voor de man naast jou. Nou, dat is echt een heel mooi plakje, ja. Die hoeft net te vertellen, die ging gewoon omheen staan. Ja, weet je zeggen, dat doet het echt dacht ik. Of net red me. Ja? Ja. Hast je je wat naar die zin? Ja, wel. En wat is nog al leren onderwijs? Kolen en hinders en performance in de lucht. Boer op deze boerderij behoorde goed. Hij deed zijn best op de waterwinning werken. Geer hier, dat zei zo net ook al, de Friese Geer deed hier intreden. Achter melkkruid, skorrekruid, geweldig. Die kan het zijn met die. Heren, voor mij zie je hem wat? Nee, voor mij is het uitstekend. Ja? Ging je hem hier al eens jaren west? Ik ben hier 1 keer geweest. Maar ik ben in Blijen geboren. En dan winnen we allemaal de middags uit school winnen we in Nederland. Vertrouwde groen voor jou. Vertrouwde groen, ja. Hoe zit dat voor jou? Ja, het nog precies hetzelfde. Ik kom oorspronkelijk van Hegeweide. Oké. En nou ja, mijn vrouw komt van Blijen. Nou ja, dat is groot hier altijd van Boedendijk. Ik zei correct, mijn maat. Vroeger hier me dan die karkers op zo'n smelspoor. En dan riep me dan hier, dan jat me hier de mooie verven. En ik ging me dan mooi tot Noorderleek. Dat mocht eigenlijk net, maar... Dan ben je er een opzichter van de sluis. Ja. En die heer Arne Harley. Ja. En die stuurde ze bij. Ja. Oké. Maar dan reed wij met de karkers van Marm naar Holverta. En hij kon je nooit, kon er niet bij houden. Krijg je het er wat mooi op, meneer? Ja. Ja? Wat zette je erop? Hinders. Maar Jan, stik je in zoomen, denk ik. Of net? Ja, maar ik kan op de computer. Ik ben nou heer, is je slikwerker geweest. Oké. Dus dan leid ik nog wat familieskiernis. Ja. Hij is vlakbij winnen. Hoe is het dan om je weer om te wijzen? Ja, heel los. Het is heel los. Ja? Heel lang niet meer links vroeger. Mooier of minder mooi? Ik vind het mooi. Ja, ik weet niet wat ik ervoor zeggen mag. Ook te zeggen mag. Weet ik niet. Maar het is mooi om je weer te wijzen. Het is prachtig om je te wijzen. Ja. En vind je toch ook dat paak een heel soort praat? Ja? Maar die hem wel eens even stilhouden? Ja. Jawel? En dan dank ik alleen voor het applaus. Dat hoor ik wel niet, maar ik sta het in de spiegel.